Nou, ik ben nog weer bezig met 2 nieuwe liedjes te maken voor het album. En dan is het album compleet. Er komt eerst nog een nieuwe single uit. Ik denk begin april, rond die koers. En dan midden van het jaar komt het album. Ik wil er nog een duet op hebben, maar dat hebben we nog niet opgenomen. Dus dat moeten we nog doen. En dan is het in principe helemaal 100% klaar. Nee, er komen allemaal eigen liedjes op. Dus geen één cover. Allemaal eigen nummers. Dus ja, ik ben er wel trots op. Het is eindelijk na 43 jaar het geluk om voor mezelf een album te maken. Dus ja, ben ik, ik vind het wel extra spannend. Volgens mij heb je de studio flink verbouwd. Ja, dat kun je zeggen. We zijn eventjes met hamer en beitel er doorheen gegaan. We hebben even wat verbouwd hier en daar. Ja, zo af en toe moet dat, hè. Dan moet je eventjes weer up-to-date worden. En we hadden gewoon, ja, we hebben wat aanpassingen gedaan waardoor het wat makkelijker wordt met opnemen. Ben je niet bang dat dan die unieke sound verloren gaat? Nee, want die ruimtes hebben we net niet verbouwd, zeg maar. We hebben wat andere interne kleine dingetjes aangepast. Waardoor het werkgemak gewoon makkelijker wordt. En dat stond al een hele tijd op het programma, maar ja, het kwam er maar niet van. Dus nu hebben we doorgepakt en nu is het voor elkaar.